Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 27 september. De Zeeuwse opvanglocaties voor asielzoekers openden vandaag de deuren voor buurtbewoners. Het AZC lijkt een heel gesloten bolwerk te zijn van waar alles binnen gebeurt en wat een beetje geheim is. Maar op zo'n dag kan je echt aan de buurt kenbaar maken dat we ze een warm welkom heten. En dat ze kunnen zien dat het allemaal heel aardig en leuk is hier. Ja, ik vind het heel leuk. Ik ben maar bij mensen aan tafel gaan zitten en dan een beetje met handen en voeten en Engels een gesprekje doen. I think it's a really good opportunity for the Dutch community to know more about us because I don't think we did have the choice to be here because of the situation in our countries, but we are trying to merge with the community and I hope they can come and see that we are creative, we are loving, we are sharing our culture with them, with the food, with the art, with everything. Vanwege onrust over het asielbeleid doet een aantal AZC's in het land op het laatste moment toch niet mee met de Burendag. Maar in Terneuzen is daar geen sprake van. Toch speelt hier ook een hoop. Deze tijdelijke opvang moet vervangen worden door een permanente. Omwonenden van die nieuwe locatie vrezen voor overlast. Maar wat betreft deze buurvrouw van de tijdelijke locatie is dat niet nodig. Ja, ik heb nog helemaal geen overlast meegemaakt. Ik woon hier een straat achter en niks. Ja, ik maak niks mee. Afgelopen week stemden net zoveel raadsleden voor als tegen de plannen voor het nieuwe AZC. In november staat het opnieuw op de agenda. Een rommelroute in de Vlissingse wijk Bossenburg had op geen betere dag gekund. De zon schijnt, er wordt soep uitgedeeld, de mensen zijn vrolijk. Maar een week geleden was hier nog sprake van een heel andere sfeer. De explosie waarbij 7 woningen werden beschadigd schudde de buurt wakker. En houdt ze een week later nog steeds bezig. Ja, de schrik zit er nog wel bij de mensen. Zeker met kleine kindjes. Dus, en als je dan 's avonds hier fietst, je bent wat waakzamer. Gelijk had ik zoiets van, dit was geen vuurwerk. Nog even, dan zijn wij aan de beurt. Tijdens de rommelroute lopen er dan ook mensen van de gemeente rond die een luisterend oor bieden. Sommige buurtbewoners maken zich met name zorgen over een eventuele volgende aanslag. Ja, hoe kunnen we dit nou weer voorkomen? Dat het niet verder de wijk in gaat. Gemeente, wacht je dat af of gaan we iets doen als preventie? Dit moet niet gebeuren. Ik heb een dochter van 22 en dan denk je, ja, die laat je ook niet zomaar 's avonds over de straat. En toch lijkt het erop dat de rust voor even is teruggekeerd in Bossenburg. Een rommelroute doet wonderen, maar een explosie als deze maakt wel dat de mensen op hun hoede zijn. Daarom is het altijd zo een beetje van, beetje in het maaiveld blijven liggen. Als je er bovenuit komt, dan wordt er misschien wel geschoten. Ik ben 87 jaar. 81 ben ik. 61. Ik ben een van de jongsten. Dus op zich ben ik oud. Dat je zo oud bent als je je voelt, bewijzen deze ouderen in Goes-Oost. Sinds mei nemen ze deel aan de eerste Vitality Club in Zeeland. Verspreid over het land vind je een kleine 100 van dit soort sportgroepen voor 50-plussers. Die in Goes is opgezet door wijkverpleegkundigen Jessica en Mandy. Omdat we natuurlijk zien dat veel mensen alleen thuis zitten, weinig in beweging zijn en hierdoor heb je eigenlijk die 2 combi's van en het bewegen en het sociale stukje wat je meeneemt daarin. En dat is gewoon heel leuk om te zien. Het is de bedoeling dat de ouderen na verloop van tijd de groep zelf draaiende houden en met oefeningen komen. Dan gaan we met onze rechterhand onze linkervoet aanraken. Ja, het is een uitje, want ik ben ook maar alleen. Dus het breekt de dag. En het is natuurlijk goed, maar ook vooral het samen bewegen. Nou, ik vind het geweldig, vooral als je zo'n grote groep hebt. Het verbindt. En het is gewoon gezellig ook. Dat doe je het ook voor. Onlangs is een tweede groep in Sportpark Het Schengen van start gegaan. Volgend jaar start de derde groep in Goes. Opnieuw gaat Hoek een overwinning boeken in de tweede divisie. Hier vroeg op voorsprong dankzij Rousseau de Poorter. Die haalt van heel ver uit. In de 26e minuut. Meegekomen als verdediger. Dan maken we een sprongetje naar de tweede helft. Voorzet van Houterman. Excelsior Maasluis werkt weg en doet dat heel goed hier zo. Bal over de verdediging heen en dan is Quincy Tavares er eerder bijna Rousseau de Poorter.
Mooi lopje over Finn Murren. Die wordt niet vaak geklopt dit seizoen. En Hoek moet dan in de slotfase op zoek naar de winnende treffer. Excelsior Maassluis krijgt de bal niet weg. Jarno Lyon pakt hem op. Speelt naar Janidio de Nooijer. En dan komt hij via bij Din Sula terecht, de invaller. Hij was afgelopen dinsdag ook al de matchwinnaar in de beker tegen Blauw-Geel 38. Verre uittrap in de blessuretijd komt de bal nog 1 keer bij Din Sula terecht. En die weet daar wel raad mee. Wat een fantastische 3-1. En zo wint Hoek voor de 4e keer dit seizoen. Vanmorgen start het op veel plaatsen mistig, maar deze loste vrij snel op. Daarna zagen we op grote schaal opklaringen en zoals je hier aan het spiegelgladde water kunt zien, stond er ook bijna geen wind. Vanavond zijn er veelal opklaringen en daardoor kan er weer mist ontstaan, vooral in de zuidoostelijke helft van de provincie. Het koelt hierbij af naar 11 graden langs de kust tot een graad of 6 in het binnenland. Morgenochtend lost die mist vrij snel op en krijgen we een redelijk zonnige dag. Met maxima rond de 18 à 19 graden en misschien een graad of 20 tegen de Brabantse grens. Dan de vooruitzichten. Na het weekend ligt de maximumtemperatuur rond de 18 tot 19 graden. Het is droog en wisselend bewolkt, maar met genoeg ruimte voor de zon. Verder is de kans op neerslag tot volgend weekend zeer klein en de wind die blijft zwak. De komende week krijgen we dus vrij rustig en stabiel nazomerweer. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.